Nou, de ministerraad heeft gesproken over de aanwijzing die was voorgesteld door het College voor Financieel Toezicht voor Aruba. En de Rijksministerraad heeft besloten om die aanwijzing niet te geven. En dat komt vooral omdat Aruba in de afgelopen tijd de begroting voor 2022 heeft aangepast. Waardoor die gewoon weer aan de vereisten voldoet. En dat is natuurlijk heel goed en verheugend. Daarom hoefden we die aanwijzing ook niet te geven. Maar ik denk dat het heel belangrijk ook is dat dat natuurlijk helpt. Omdat wat het college beoogt is natuurlijk vooral ook te zorgen dat de staatsfinanciën op orde komen. En dat is natuurlijk voor iedereen, alle inwoners van Aruba van groot belang. Want ja, als je te veel schulden hebt, dan heb je geen mogelijkheden om te investeren in onderwijs of in het aanpakken van armoede of gezondheidszorg. De begroting 2022, ja, dat is natuurlijk al een begroting die bijna klaar is, want we zijn al aan het eind van het jaar. Maar waar we het over gehad hebben vooral ook is over het volgend jaar, voor 2023. Want dan is het van belang natuurlijk dat de noodzakelijke hervormingen worden doorgevoerd. Opnieuw om te zorgen dat er schulden van het land naar beneden gaan, dat er een begrotingsoverschot is en dat er daarmee ruimte ontstaat om te investeren in nieuwe ontwikkelingen. Want ja, als je schulden hebt, dan moet je die afbetalen en je moet ook nog rente betalen. En al dat geld kun je natuurlijk niet investeren in het land zelf. En daarover hebben we afgesproken dat Aruba moet voldoen aan de vereisten van 1% overschot op de begroting. En we hebben ook besproken dat het noodzakelijk is om goed financieel toezicht te hebben via de Rijkswet. Een Rijkswet die nu in de maak is. En dat we daar ook over met elkaar in de komende tijd verdere afspraken moeten maken. Hoe moet men deze beslissing interpreteren wat betreft de adviezen zelf van de CFT? U overweegt misschien de zienswijze van Aruba hoger zelfs dan de adviezen van de CFT. Is er nog een ruimte voor de CFT als een orgaan? Nou, wat sowieso aan de orde is dat het College Financieel Toezicht geeft adviezen en geeft aanwijzingen en ideeën over hoe je de begroting kunt verbeteren. Dus wat je als land kunt doen om de financiën van het land te verbeteren. Dat kan zijn door bijvoorbeeld meer inkomsten te krijgen, de belastingen beter te innen of te verhogen, door te bezuinigen op het overheidsapparaat. Nou, dat soort aanwijzingen zijn nog steeds natuurlijk heel erg belangrijk. Want nogmaals, als je wil zorgen dat je niet alleen maar dit jaar voldoet aan de vereisten, die overigens lager zijn dan andere jaren vanwege het feit dat er de coronapandemie was. Volgend jaar moet er weer een overschot op de begroting zijn. Om dat te realiseren is het denk ik heel verstandig voor Aruba om goed te kijken naar die adviezen van het CAFT. Want die kunnen het land helpen om die begrotingstekorten ook te voorkomen en te zorgen dat er een overschot is. Ook de Arubaanse minister van Financiën was enkele dagen geleden bij de Internationale Monetary Funds in Washington. Zij wil opheldering over de voorwaarden van Nederland om de schuld te betalen en als Nederland een rol zal spelen bij de herfinanciering van externe schulden volgend jaar. Zij pleit ook voor technische bijstand van het Nederlandse ministerie van Financiën voor het ministerie van Koninklijke Zaken. Wat vindt u daarvan? Nou, dat laatste, technische bijstand, dat willen we altijd heel graag geven. En dat doen we natuurlijk ook op allerlei manieren. Dus als dat gewenst en noodzakelijk is, doen we het. Ik weet dat het IMF rapporten uitbrengt om daarmee landen te helpen om hun financiën te verbeteren. Ik weet ook dat het IMF soms andere ideeën daarover heeft dan het CAFT. Wij kijken natuurlijk naar allebei, maar het is wel belangrijk, vooral vind ik, om te constateren dat het werken aan een sterk land betekent, een veerkrachtig land betekent werken aan goede en gezonde overheidsfinanciën. En daarvoor is het echt nodig dat Aruba in de komende tijd een begrotingsoverschot krijgt, werkt aan het verkleinen van het overheidsapparaat, zorgt voor meer inkomsten. En waar wij daarbij kunnen ondersteunen, doen we dat uiteraard heel graag.